Nico Jan Hoogma, net een gemeenteraadsvergadering gehad. Kan de kurk van de fles? Nou, dit is een eerste hobbel die genomen is. Een hele belangrijke ook natuurlijk, anders kom je niet verder. Maar het is wel duidelijk dat een hele belangrijke hobbel nog genomen moet worden. En dat is de overeenkomst samen met Urban Interest, die moet plaatsvinden. En de ontwikkelpanen van de binnenstad die ons bij het stadion helpt ontwikkelen. Dus, maar daar hebben we nog geen overeenstemming, dus dat moet nog genomen worden. Wat is een moeilijk verhaal? Nee, wij zijn zeer constructief in gesprek. Natuurlijk is het altijd een kwestie van onderhandelen, het is geven en nemen. En we zullen zien dat we daar uit zullen komen. Ja, vandaag is er een lening toegekend. Zitten toch een aantal voorwaarden aan? Kun je precies uitleggen hoe dat eruit ziet? Nou ja, detailtechnisch is dat voor mij, vakinhoudelijk kun je daar beter andere mensen voor hebben. Maar zoals wij, onze adviseurs, de business case hebben berekend, ook op basis van deze hernieuwde berekening, kunnen wij nog steeds boven water blijven. En daar gaat het natuurlijk om. En nu van de zomer starten met de bouw? Ja, dat is een onderdeel wat we nu uit moeten onderhandelen, ook met de binnenstadondernemer, de ontwikkelaar. En Urban Interest, die overeenkomst moet plaatsvinden. En wij willen in het seizoen 15-16 het vernieuwde stadion hebben. Ja, dat betekent dat de bouwpartners aankomende mei eigenlijk al moeten starten met de eerste onderdelen van die vernieuwbouw. En zo gaat het natuurlijk een jaar lang door om uiteindelijk 15-16 te kunnen spelen in het nieuwe stadion. Ja, nou ja, in ieder geval hier komen wij niet meer. Hij zegt nooit nooit, hè? Voorlopig niet, toch maar even een klein feestje, denk ik, hè? Ja, nou goed, dit is een onderdeel wat heel belangrijk was. Als dit niet was toegestemd, dan hadden we niks gehad en dan kun je niet verder. Maar nogmaals, dit was een eerste hobbel die is genomen. En die tweede hobbel gezamenlijk het contract gaan tekenen, die moet nog plaatsvinden.